Het Solar Bay ondoorzichtig glazen dak geeft u een panoramisch dak dat kan worden aangepast aan twee zones. U kunt kiezen tussen de ondoorzichtige of transparante modus voor het hele dak of voor elke zone voor of achter. Houd deze knop ingedrukt om de ondoorzichtige of transparante modus voor het hele dak te selecteren. Om over te schakelen naar de ondoorzichtige of transparante modus voor één van de zones, vooraan of achteraan, druk je zo vaak als nodig op deze knop. Je kunt het zonnendak ook met je stem bedienen met Google Assistant. Druk op deze knop op je stuur of zeg Hey Google en zeg dan bijvoorbeeld Open of sluit het zonnedek. Je kunt ook de zone aangeven. Open het zonneveld voor of achter. Merk op dat je moet wachten tot de eerder geselecteerde actie volledig is voltooid voordat je opnieuw op de knop drukt. Enkele minuten nadat de motor is uitgeschakeld, wordt het dak volledig ondoorzichtig. Wanneer het bestuurdersportier wordt geopend, keert het dak terug naar de laatst geselecteerde stand voordat de motor werd uitgeschakeld.